Hallo bij een nieuwe video. In de vorige video kon je zien hoe ik mijn oogschaduw uitzag. Vandaag is het tijd voor mijn lippenstift. Als eerste heb ik een potloodje van PS Pro. Om je lippen mee te omkleden. Ik ben geen zo'n fan van het potloodje, dus ik doe het weg. Ik heb dan nog een potloodje van Eva Garden. Een heel fijn potloodje in de tint 761. Deze hou ik. Dus volgende een lipstick. Oh, deze lipstick is echt fantastisch. Dit is een lipstick. De Midnight Plump lipstick van het merk Maybelline. Echt een heel fijn lipstick. Dus deze hou ik. Daarna heb ik een lipstick van Catrice. Zoals je kunt zien ben ik ook een heel grote fan van deze lipstick. Hij is de perfecte nude lipstick voor alle dagen. En deze is in de Ultimate Color Hey Nude. Als volgende heb ik een lipproduct van Golden Rose. Een heel flashy roze tint. Ik ben geen zo fan van dit product. Ten eerste omdat het een lipgloss is. Dus ik krijg die niet zo heel veel. En roze blijkt ook toch net nog iets uit mijn comfortzone te zijn. Jammer genoeg, want het is een heel, heel, heel erg tof product. Maar net niet in mijn ding. Deze hoort hier niet. Als volgende heb ik de Moisturizing Lipstick van Hema. Ook een heel mooie paarse kleur. Deze hou ik ook. Een Essence kleur. Een bruine nude kleur. En de tint 10 Glamour Queen. Ook deze hou ik. Een ombre lipsetje die ik nog steeds moet reviewen zit in de verkeerde lade. Een Shea lipstick uit de make-up collectie van Aldi. Een mooie bordeaux kleur, maar hij is niet zo mijn ding. Dus deze doe ik weg. Een Kiko lip potloodje en een heel mooie paarse tint. Deze hou ik. De Matte Me Ultra Smooch Matte Lip Cream van Sleek is een van mijn favorieten in de tint Birthday Suit. Dus deze hou ik ook. Acht Lime Cream Lipsticks haal ik uit de verpakking, maar deze hou ik uiteraard ook. Een review staat op mijn blog. Een aantal lip smackers. Ik heb ze nog niet zo heel veel gebruikt, maar lippenbalsems komen toch altijd van pas. Toch? Dus deze. Een NYX kleurtje. Get It All Lip Color van NYX. Oh, deze moet ik echt meer dragen. Het is echt een mooie rood, paars, roze kleur. Deze zit in de verkeerde laag, want die moet nog gereviewd worden. Een Catrice lipstick. Die ongeveer dezelfde kleur heeft als die van NYX. In de tint Barry Bradshaw. Heel leuke naam en een heel mooie lipstick. Dus deze hou ik. Nog een productje in de verkeerde la. Moisturizing lipstick.
in de tint 07 van Hema. Twijfelgevalletje, zou ik deze houden of niet? Ik denk dat ik die weg doe. Enkele toffe Wicked Lippies. Deze zijn echt veel te leuk en kleurrijk. Dus deze hou ik. Het zijn de NYX Wicked Lipsticks. En hout, groen en zilver. Echt ideaal. Niet alledaags, maar wel voor heel leuke en creatieve looks. Deze Soft Matte Lip Balm van Hema was een tijd lang een van mijn favorieten. En ik vind hem nog steeds leuk. Dus deze hou ik. Alhoewel ik nu minder paarse kleuren draag, is het wel ideaal voor de zomer. Voor de herfst. Excuseer. Nog een kleur. In Legend Berry. Deze is echt ook heel erg mooi. Dus deze kleur echt prachtig. Deze hou ik. En ik ben ook echt wel fan van de Ultimate Color collectie van Catrice. Als een van de laatste, een Ultimate Stay. Nog een paarse. Iets fellere paarse kleur, maar ook een heel mooie kleur. Kunnen jullie zien dat ik wel fan ben van paarse kleuren? Zeker in de herfst-winterperiode. Twee NYX lingeries. De NYX lingeries zijn echt fantastisch. Dus deze hou ik. Het is de kleur Honeymoon en Embellishment. En als laatste lipsticks heb ik de Pro Lipstick Kit van Freedom. En deze hou ik ook hier. Want staat er in review op mijn blog. Nog een Wicked Lippie in een blauwe kleur, dus deze hou ik ook. En dan heb ik nog een aantal lipsticks. Deze Golden Rose kleur is echt fantastisch, dus als ik ooit nog eens mijn nagels doe, ga ik deze zeker gebruiken. Deze pen is fantastisch voor mensen zoals ik, dus deze hou ik ook. Dit doe ik weg. Dus van One. Deze witte kleur van Primark doe ik ook weg. Want het is niet echt mijn ding. En deze roze achterkleur doe ik ook weg. Zo, dit was het al. En nu ga ik het allemaal terug in mijn lade stoppen. Toch degene die ik besloten heb om te houden. Ik begin met mijn liquid lipsticks. Deze staat hier van achter in de lade. Ik ben trouwens dol op liquid lipsticks. Deze blind prime hier. De andere daar. Tijd voor een rode kleurtje. Deze zet ik aan deze kant. Mijn meer nude kleurtjes aan deze kant. Mijn 1000 paars kleuren krijgen hier een plekje. Zoveel paarse kleuren, geen paars meer. Ideaal zeg. En mijn hekkenkleur nog aan deze kant. Lipsmakkers. Hier. Net als mijn nagellak. En lippollootjes en grote producten mogen aan deze kant. Dan nog alleen deze limekime doosjes waarvan ik niet weet wat ik ermee moet doen. Maar
voilà. Bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende video. Vergeet je niet te abonneren als je meer video's wil zien en like deze video als je hem leuk vond.